Ja, dus een volk zo doen in plaats van zo. Ja. Ardian in 2014, maar hij op de golfbaan. Het is de droom van Ardian om op topniveau mee te kennen. Ik vind het best hoor. Ardian in 2016, maar hij had easy weer op de golfbaan. Mag ik eerst? Ja, goed bal. Prima baltje. Bij de schoot. Wanneer heb je die gekocht dan? Intussen gaat Squallen vanzelfs gewoon terug. Ardian docht VMBO-T. Het is het examenier. Hij is al een stukje op wijs, want zijn wiskunde het hij al verst helle. Hoe moeite mee? Intussen weet hij ook welke richting hij op wil. Ik wil graag software-engineer worden. Of een software-architect. Dat lijkt me ook heel leuk. En ja, daarvoor is de school dit er wel heel lang voor. Maar ja, ik moet naar school tot mijn 21ste, dus waarom niet? Wat heeft nu voorrang eigenlijk, school of golven? Ik denk dat school wel voorrang heeft. Maar ik sta liever op de golfbaan, zeg maar. Maar school heeft toch wel echt voorrang, denk ik. Want als ik nu stel voor ik zou nu niet naar school gaan, ik zou de hele dag golfen en ik word nog geen pro, dan moet ik school weer helemaal opnieuw beginnen. En dan eigenlijk niks bereikt. Sofia, ik ga spelen met mijn vader en hij gaat achter me aan. Is wel goed toch? Ja, oké, dankjewel. Ja, ik ga geen wedstrijd spelen hoor. Dan toch maar even de golfbaan op. Ons in achternaam is al te jaren dat de roots van Hard Easy wat verderop lezen. In Kosovo krijgt te wezen. Het blijkt dat het complete gezin tweetalig is. Nee, dat Kosovaars denk ik dat het dan, ja. Een beetje automatisch. Ook niet heel bewust, hè. Je bent aan het praten en dan opeens schakelen in het Kosovaars. Ben je tweetalig opgevoed? Ja, eigenlijk wel. Maar ik ben eigenlijk wel een beetje Nederlands opgevoed. Maar ja, de taal, Kosovaars, heb ik zelf gewoon een beetje meegeleerd. Ja, wat grappig hè, want inderdaad Friesland is natuurlijk een tweetalige provincie. en in het gezin, wat spreken jullie? Allebei, gewoon Nederlands en Kosovaars. Een beetje door elkaar heen. Ja. Weet je, Kaira, ik hoor lul naar Bab, dat stuur met Jotten. Hoe dat? Hoe lul was die allemaal? Ja, Kaira, lul naar. Ze hebben zo dit een crevet. Op de golfbaan dochten we een peerhols, een partijtje, hartje en zon. Oh, mooi. Hoe zit het er eens voor met golven? De top bereiken in deze vooruitsport is echt net zo makkelijk. Ik wil wel heel graag golfpro worden en dan, maar elke keer als ik dan een wedstrijd verlies, dan ben ik ook zo ja. En maar dan denk ik van ja, dan ga ik deze week veel trainen en bla bla bla. En dan uiteindelijk dan wil ik trainen en dan ga ik niet of zo. Of dan
vraagt iemand mij om, gaan we wat doen of zo? En dan ben ik zo van, ja, we gaan even samen wat doen of zo, weet je wel. En dan ben ik zo van, ja, weer niet geholpen. En uiteindelijk heb ik weer spijt van dat ik niet ben gegaan. Dus heeft het iets te maken met motivatie? Ja, nou ook weer niet, zeg maar. Ja, ik denk iets te weinig motivatie. Maar ik ben nu wel een stuk gemotiveerd de afgelopen maand dan daarvoor, zeg maar. Ik hoop zo echt dat ik dit jaar gewoon mezelf voor de kans schop en zeg van je gaat lekker trainen, lekker veel trainen dit jaar. Je gaat een keer goed spelen. Dus in 2017 dat moet gebeuren? Ja. Oké. Mijn seizoen is nu bijna, ja, zo goed als afgelopen. En straks komt de winter en dan moet ik de hele winter aan de bak, vind ik zelf. Oeh! Hard Easy, binnen in 1968. In Kosovo, dat toen nog Joegoslavië weer. In de tijd van het communisme. Foto's binnen haast net, want die zijn alle hier verdwenen in de lettere oorlog. Hoe zegt het Ruud toen hij zegt je weer? Misschien ben ik niet echt een goede voorbeeld. Want ik was wel voornamelijk bezig met de sporten. Ik deed toen die tijd handballen en best wel hoog. En ja, 6 dagen in de week trainen. Op zijn 18e ging hij naar Duitsland om te handballen. Een periode later kwam hij in Nederland terug en trouwde met Jenny. Aan 90 jaren kwam het conflict in Kosovo tot een dieptepunt. En Easy ziet hier, zijn familie wie daar. Nou ja, het was voor mij toen ik, maar ja goed, de oorlog begon pas toen ik al samen met Jenny was en toen ging ik trouwen. En ja, het was natuurlijk niet makkelijk, maar... Nee, want jij was hier en je familie was daar. Ja. Het lijkt me een hele rare tijd. Het was ook een hele rare tijd. Het was ook heel erg moeilijk voor mij vooral. Voor hun natuurlijk daar ook. Maar kijk, zij waren een beetje bij elkaar. Hè? Zeg maar vluchten naar de bergen of ergens naartoe. En ik stond hier alleen. Alleen maar informatie kregen vanuit het nieuws van CNN of iets dergelijks. En dat was natuurlijk heel anders. Toen ik wist dat iedereen goed en levend en dat is natuurlijk een groot feest. Ja, ben je meteen naartoe gegaan? Ben ik ook meteen naartoe gegaan, ja. En toen? Nou ja, ik ben een week gebleven en volgens mij was dat de week waar ik meest heb kunnen lachen. Het is heel raar, want die mensen waren natuurlijk ontzettend blij dat ze het overleefd hebben. En dan vertellen ze dan op een hele leuke en grappige manier wat ze allemaal meegemaakt hebben. Ja, voor heel veel mensen was het niet grappig natuurlijk, maar kijk, als jij het ergste overleeft, je staat aan oever van, aan de overkant, dan kun je ook een beetje grappig terugkijken. Ja, dat was echt lachen, gieren, knuffelen, huilen, ja, dat was van alles. In de vakanties gaat de familie Sejnulagu weer geregeld op reis naar het zuiden. Arjan spreekt de taal. Zou hij de wenje willen? Aan de ene kant ja, aan de andere kant nee. Ik vind het daar wel een stuk mooier. Het weer is eigenlijk ook wel iets beter. Ook al is het in de winter wel veel koud, echt heel koud. Maar ik bedoel, als je hier kijkt heb je wel veel beter. Ik denk dat als ik hier naar school ga, dat ik veel betere toekomst kan krijgen dan dat ik daar naar school ga. Ja, daar is natuurlijk veel gezelliger, leuker en vooral denk ik makkelijk. Ja? Ja, omdat het leven daar heel anders is. Ja, ik zal niet zeggen, het is maar 2000 kilometer verder naar het zuiden. Maar het leven is toch daar relaxter, makkelijker. Vind je het ook Mensen maken niet heel druk over dingen en zo. En hier, veel meer verantwoordelijkheidsgevoel en je hebt veel afspraken, je moet veel dingen doen. En daar zijn ze wat vrijer. En,
Ze doen en laten wat ze willen. Dan nog even vooruit, Sjen. We hebben al Ardian Steen in 2008. Ik denk dat mijn leven er veel beter eruit ziet dan nu. Ik denk dat ik een stuk actiever ben en ik hoop dat ik dan met golf een stuk verder ben. Dat ik veel makkelijker kan spelen dan nu. Vind je dat wel leuk? Ja. Word je nu beroemd? Ja. Een donkere dag in december. Leonie had de grutste willen, maar haar liet ze nichtjes. Ja, ik kom hier best wel vaak. Na een tijdje school, na een paar weken school, dan is het heel leuk om hier even langs te komen. Soms ga je spelen. Ja, ik speel altijd met jullie. Ja. En wat betekent de familie voor je? Ja, heel veel. Echt, ik word altijd als ik hier ben geweest heel erg blij. Echt, ze zijn super lief en altijd heel erg leuk. Gewoon knutselen of zo is al heel erg leuk. En waar is jullie mama? Mama, op de bank. Oh. Oh, hoi. Hoi. Meng de mix met water in een beslagkom. Dus dan moet je 40 milliliter water pakken. Ja? Ik heb het gehad. Hebben we. Ja, ga maar doen. Het kleeft heel erg. Wil jij dat nu eens proberen? Ja, maar deze moet je andersom houden, hè? Zo? Ja, goed zo. Kijk, doe deze vinger maar hier op het gaatje. Dit is dé manier om Lietse band warm te krijgen voor de showband Takostu in Stiens. Want daar is Leonie nog altijd enthousiast mee aan de gang. Heel veel optredens. We zijn druk bezig met de show instuderen. En we zijn in het buitenland geweest, heel vaak. En daar hebben we echt hele leuke optredens gehad, heel gezellig. En zo zijn we ons eigenlijk aan het verbeteren elke keer. En nu is het seizoen zeg maar afgelopen en dan gaan we weer verder met nieuwe stukjes instuderen. Maar ik merk zelf ook dat de laatste weken, omdat we gewoon toewerken naar een belangrijk optreden, is gewoon van 20% naar 80% naar 100% die de benen heel erg omhoog doet en compleet verbetert. Het is gewoon dat je samen echt groeit. Laf, hè? Van ja, tot hoe ver wil je gaan ermee? Ja. Ja. In 2014 vertelde Leonie wie het waardig over het verlies van haar broer Ronald. Hij verstoorde in augustus 2013 na een kwartziekbed. Ik merkte dat ik vroeger had ik nog wel veel last van momenten dat het allemaal op me afkwam en dat ik heel erg verdrietig was om wat er gebeurd was. Alleen ik word ook ouder en ik ontwikkel mezelf ook. En natuurlijk heb ik af en toe momenten dat als ik me niet zo goed voel, dat ik hier dan ook aan denk wat er allemaal gebeurd is. En dat ik gewoon zonder hem door moet. Maar ik heb hele sterke ouders. Ze zijn echt super lief en ze zijn er gewoon voor ons. Dus als we ergens mee zitten, kunnen we altijd bij ze terecht. En we zijn gewoon allemaal zo sterk. Dus we
we kunnen gewoon bij elkaar terecht en zo kunnen we gewoon door. En het voelt nu gewoon alsof we wel gewoon een gezin zijn, maar Ronald zal er altijd bij zijn. Ik respecteer het, ik accepteer waar hij nu is en daar is hij ook blij. Intussen is er op het noordelijk begraafplak in Ljouwert een nieuw monument plaatst. Het voelt nu gewoon compleet en heel erg fijn. En zoals het eerst was, vond ik het ook heel erg mooi. Maar het is nu gewoon zo mooi geworden dat als ik hier kom, dan is het niet alleen negatief, maar ook gewoon de leuke herinneringen en gewoon de blije Ronald. Dan zet ik jou hier, want hier is nog een mooi plekje vrij. Ben je hier blij mee? Ja. Mooi. Niet heb je ja. En dan jij nog. Dan gaan we voor de camera langs en dan zwaaien we. Hoi. Manjes is het Sint-Wurg tijd om te douchen. Douwe is de docent in Stiens, maar de meiden is het dikke lol. 5, 6, 7, 8 en 1. Stap, kijk, ho, ho, ka, boom. Plaats. 1, schep, ha, ha, sta, gooi en schouder, schouder, schouder. Niet naar de vloer kijken, Leonie. Stap, stap, arm op en op, kick, over, stap, komt-ie, en voor, stap, en over, aan, BB turn, stap, aansluit, pas, stap, stap, kijk. Die ontspanning is ook onnodig, want de meeste tijd gaat op ons kwallen. Intussen zit Leonie in VWO 5 en het gaat net vanzelf. Het verschil tussen de 4e en 5e merk ik nu vooral dat de stof veel meer is en ook veel moeilijker. En nou ja, ik wil graag goede cijfers halen en zo. En er zijn wel vakken waar ik het moeilijk mee heb en waar ik veel meer voor moet doen. Dus ik ben wel mijn tijd kwijt aan school, maar nou ja, ik vind het wel heel erg leuk en het is gezellig op school en gewoon mijn best doen. Ik heb wel vriendinnen op school en natuurlijk sociaal contacten, maar nou ja, ik heb natuurlijk ook gewoon vriendinnen buiten school en zo heb ik mijn beste vriendin sinds de zomervakantie tot aan de herfstvakantie gewoon niet gesproken. En dat komt gewoon omdat ik in het weekend ook gewoon geen tijd heb om af te spreken en het gewoon allemaal zo druk is en een beetje tekort aan tijd over, zeg maar. Dat we dus nog flink blokken de komende jaren. Misschien tak hem hier al examen. Leonie heeft een soort lal met haar vriendin en het ik de eerste ondervinding maar een relatie. Ik ontwoord dat net zo lang. Ja, ik heb vlak na de vorige keer kreeg ik een relatie. Het was een lange afstandsrelatie en ik heb die jongen via internet leren kennen. Dus het was gelijk de eerste keer relatie was ook echt gelijk heel veel. Maar gewoon door de afstand en door zo verliefd te zijn gebeurt er echt heel veel. En dat doet heel veel met je. En gewoon puur door de lange afstand ging het toen uit. Maar achteraf bedenk je dan van ja, ik ken hem via internet, via een app die eigenlijk niet helemaal betrouwbaar is. En nou ja, dan ga je gelijk into a relation. En nou ja, dan moet je elkaar voor de eerste keer ontmoeten. En dat was dan gelijk een weekend. Dus het was allemaal in één keer en heel veel. En met mijn ouders die nogal streng zijn. En nou ja, die willen me natuurlijk gewoon beschermen. Maar ik was helemaal verliefd op hem. Als je iets begint te voelen voor iemand via internet, dan is het ook zo van, ja, voel ik nou wel wat of niet? En hoe is het in het echt? En nou ja, straks dan blijkt het in het echt gewoon heel anders te zijn. En nou ja, je moet gewoon wel een beetje oppassen op jezelf. Rechts, links, rechts, links. En ja, ka, op, stap, kick, ho, ho, ka, boom.